zondagochtend, toen ik bezig was met die kos maken. Toen kwam hij aan dik getik en de ketel het net pas klaar gekookt. Toen vraag ik me, wat je nog niet van mij één keer zijn geld gegeven? Toen zei ik, maar dit is nog je geld. En waar moet ik nog geld vanaf krijgen? Toen als het laat, die ketel vat en hij schiet eigenlijk om aan mijn gezicht te schieten. Toen draai ik mijn rug en wat ik moet zo bewaren. En toen had ik uit, de kinderen zitten voor de deur gezet. Mijn kindje was 14 jaar voor de deur gezet. En ik kon toen aangaan. Toen zei pa, wat maakt pa dan nou? En hij zei net, hey man. Toen had ik uit in de straat en ik ga over het pad naar die dieren, over het pad toe en ik vraag hem, van mij wil die politie voor mij wil bellen, want ik moet eten en voor mij wil bellen. Die politie gebeld, maar die politie is uitgekomen. En zeg maar een half uur daarna, toen bel ik mijn oudste zien en hij gaat met de politiestatie toe. Bij die politiestatie gekomen, zei de politie, maar ik ben niet zo hospitaal te gaan. En dan nu is ze die wonde verzorgd.